Faide. Meaning Namarilva. En dit is Spangtori. Wist je dat je op de Spangtori website al een eerste gratis oefenles kan volgen? Het is een oefenles waarbij je de basisbeginselen leert van het kennismaken. Hierbij worden er enkele werkwoorden besproken. Je krijgt een luisteroefening en op een interactieve manier krijg je dus de kans om Surinaams meer en beter te leren. Dat klinkt natuurlijk als muziek in de oren en een prachtige manier om voor jong en oud Surinaams bij te brengen. Vind je dit een heel leuk initiatief? Dan wordt het misschien tijd om deel te nemen aan de nieuwsbrief. Hierin word je dan op de hoogte gehouden van elk nieuw les dat wordt uitgegeven. Doe je mee? Damoshi. Aboom. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.